Hi, leuk dat jullie er weer zijn. En dat ik er ben, hoop ik. Oh, wacht even, mijn laadjes is vast. Ik heb wat nieuwe dingen van Make-up Revolution waarmee we gaan spelen. En dat is niet een full face, want het zijn gewoon wat nieuwe producten die uitkwamen. En die heb ik besteld. Dus ik vul het gewoon aan met wat ik heb. Ja, zoiets. Ja, we beginnen met de Make-up Revolution Pro. De Protect Soft Focus Primer SPF 50 Pro Age. UVB Protection. A soft focus primer with a demi-matte finish helps give skin a smooth and balanced appearance. Deze was nieuw. Deze zit ook vastgeplakt. En dan komt er zo'n flesje uit. Als ze op zich prima flesje. Staat er nog verder iets op? Nee. Nou, ik zal voor de zekerheid even een beetje schudden. En dan. Komt het als witte vloeistof? Dat had ik natuurlijk ook wel verwacht, want het flesje zelf is doorzichtig. Ah, oh, dat pukkeltje is nog niet weg. Hoe is het met jullie? Ken je van die bruiloften, van die mooie bruiloften die dan een hele week duren? Dat gevoel heb ik met mijn verjaardag. Mijn verjaardag is inmiddels achter de rug. Ik ben nu 50, Jamie. Was deze week, begin van de week. Sorry. Hartstikke leuke dagen gehad. Maar omdat ik het niet groot wilde vieren, heb ik het zeg maar een dagje met vriendinnen gedaan. En een dagje met Dennis en Wessel. En nou. Daarvoor was ik nog naar de kapper. En niet dat ik heel veel gedaan heb nu. Maar het is nu gewoon lekker in zo'n knutje. Ik heb laagjes laten knippen. En de bioscoop. En een keer lunch met een oud collega. En goed. Dus ik was echt kapot. Maar het achter de rug. Ik heb het overleefd. Natuurlijk heb ik het overleefd. Zo dramatisch is het allemaal niet. 50 worden is niet dat je denkt. Wat vind ik hiervan? Dat weet ik eigenlijk niet. Het is niet heel sticky. Het doet niet iets voor je poriën. Daar heb ik daar niet heel veel last van. Maar. Mat, demi-mat finish. Weet ik niet. Ik vind het behoorlijk glowy. Als ik heel eerlijk ben. Maar het voelt niet vervelend op je huid. Het voelt een beetje alsof je een hele dikkere crème op hebt. Maar dit is echt gewoon glowy. Dit is gewoon glowy. Wat ik ook nog heb. Oh, sorry hoor. Jeetje. Is de XX Revolution Prep Fix Priming Mist Flawless Base met glycerine en peach extract. Wow. Die top valt er steeds af. Heel irritant. De Hydrating Priming Mist. Your routine is missing. Oh, dat is zo staat het. Use before applying makeup as a lightweight primer to refresh your skin without adding a heavy base layer. A spritz of skin conditioning
antioxidants. En dan staat er een warning, want je moet je ogen dicht houden. Oké, nou. Oh, dat ziet eruit als een hele rustige mist. Het is een hele zachte mist. Het zijn hele kleine spritsjes. Om het zo maar te zeggen. Dus, ja, ik ben benieuwd. Even goed laten opdrogen. Nu heb ik twee primers op. Slaat ik helemaal nergens op. Maar goed. Ja. Oké. Dat was het. Nee. Ik ga even met de Essence Hydro Hero. Hydra wil ik steeds zeggen. Maar het is geen Marvel. De rest even mijn gezicht doen. Zo, dat moet wel genoeg zijn, toch? Dinsdag ben ik met Wessel, het is nu donderdag. Dinsdag ben ik met Wessel naar Apeldoorn geweest. We hadden een takkenend rijden. Maar goed, onze uniformen op te halen. Dus nu hangt er een politieding aan de kapstok en zo. Een politiejas. En dan ineens is het toch wel weer spannend, zeg maar, weet je wel. Voor hem, hè. Ik weet dat er heel veel negativiteit rond deze... Ja, een skin tint is het eigenlijk is geweest. Maar kijk. Ik vind het eigenlijk prima. Ik gebruik hem ook even als concealer. Oh, dat is misschien niet zo'n goed idee, maar goed, nu heb ik het al gedaan. Dennis is vandaag met zijn collega's lekker wandelen. Nou ja, lekker wandelen. Ze gingen ergens bij Nijmegen, Bergendal. Op de heksendans. Gingen ze... Er is een soort teambuilding oefening, weet ik veel. Gingen ze wandelen. Dus hij heeft Lulu meegenomen. En Guus is dus alleen beneden. Guus kan dat niet. Het is een wandeling van minimaal 15 kilometer. Dit is de Essence Sensitive. Guus kan dat niet. Die is natuurlijk 11 jaar oud, dus dat gaat gewoon niet. Dus ik ben benieuwd...
Ja, dat klinkt heel raar. In wat voor bui die zich bevindt beneden. Want hij is nogal jaloersig op haar. En niet dat hij er wat aan doet hoor, of ons, maar commentaar, weet je wel. De Ruus is een Bernese hond. En die is in afgelopen februari 11 geworden. En dat is voor een Berner echt oud. Oké, ik moet zeggen, ik heb deze poeder al heel lang niet gebruikt. Maar het ziet er echt flawless uit. Ik ga wel een klein beetje Max & More spray doen. Om het poederige effect weg te halen. Dat ik nu eerst gepoederd heb is echt heel dom. En dat ga ik zo laten zien. Het ziet er goed uit hoor. Ja. Sterker nog, die skin tint ziet er mooier uit dan ik me kan herinneren. Even wat dichterbij. Ik ben ontzettend verkouden weer. Even de wenkbrauwtjes doen met de nieuwe Catrice Brow Stick. Ja, zo heet die Brow Stick. Je weet het met Catrice maar nooit. Dus ik heb van deze kleur, die is de medium brown, heb ik ook nu een backup gekocht. Want ja. Je weet het nooit, hè, bij Catrice. Zo. Dan heb ik, de bril weer opdoen, van XX Revolution een balm blush. Multi-use balm, lip, cheek en base. Enhance your complexion with a subtle blushing glow. Designed to amplify your lips, cheeks with a lightweight color for a natural glow. Natural glow. Natural glow. De verpakking ziet er zo uit. Ik heb de kleur Charm. Dit doet me een beetje denken aan Becca. En dit is dan de kleur. Zou dit hetzelfde zijn als dit? Ja, het is niet dezelfde kleur, maar ja. Ik denk dat het gewoon ongeveer hetzelfde product is. Het heeft wel iets meer. Ik heb het idee dat het iets meer doet. Iets meer pigment heeft, laat ik het zo zeggen. Daarom had ik dus niet moeten poederen. Maar goed, we doen het alsnog. Oké, dit heeft echt wel pigment, zeg maar. Meer dan die andere tinnetjes van Revolution. Die ik ook prettig vind, hoor. Volgens mij blendt het nog steeds prima ook over die poeder heen, hoor.
Op de lippen vind ik het ook prima. Ik hou niet van roze lippen, maar... Hè? Ja. Ik vind het een leuk product. Niks mis mee. Oké, het is wel een beetje sticky. Ik ga even kijken of ik dat er een beetje afkrijg met wat er nog op de poederkwast zit. Ja. Toppie. Op de lippen... Nou, ik heb wel redelijk gekleurde lippen, maar... zit het echt wel heel fijn. Het is echt wel... Ja. Ja. Natuurlijk. Ik heb een stukje. Zullen we eens kijken of ik dat als basis ergens iets overheen kan doen? Ik heb hier de lip pout van Revolution. Die had ik vorige maand al. Als je niet van tintelende lippen houdt, dit begint nu al, moet je het niet doen. Maar ik denk dat die XX Revolution Balm is echt een hele goede basisbalm. Oh. Grappig. Ja, deze lippen vind ik mooier. Dit is mijn kleur. Ik hou gewoon niet van roze. Maar dat geeft niet. Wat heb ik nog meer? Ik heb van XX Revolution iets met plastic eromheen. Dit is de Daydream Glow Gloss Highlighter in vitamine, met vitamine E en non-sticky. Een non-stick gloss highlighter with a universal tone contains vitamine E. Nou, meer staat er niet. Zo ziet hij eruit. Hij is heel goud. En ik vind hem wel sticky. Misschien dat hij zo opdroogt. Nou, dat gouden lijkt er een beetje af te gaan als je hem opdoet. Maar ik vind hem wel sticky. Het is een subtiele glow, hè? Het is niet dat ze die op Mars zien. Ja, maar ik vind hem wel sticky. Niet heel erg van onder de indruk. En dan heb ik de Shadow Stick Creamy Matte Long Lasting Formula. Met alle respect, dit kan ik zelfs met een bril niet lezen, deze verpakking. En zelfs hierop hebben ze het geprobeerd om een sticker te plakken die zo in de mini is. Hij ziet er zo uit. Het is een twist-up met een
slijpertje achterin. En dan is dit de kleur. We gaan proberen een lijntje te trekken. Mooie kleur zeg. Er zit niet heel veel pigment op aan het begin. Maar je moet hem even opwarmen, zeg maar. Als het ware. En dan komt er echt een mooi kleurtje vanaf. Ja. Dit was het. Dit is wat ik nieuw heb. Het is een heel mooi nude kleurtje. Absoluut. Ik zal even... Ik wou zeggen wenkbrauwen krullen. Dat is niet helemaal de bedoeling. En dan mijn Volume de Chanel opdoen. Die ik helemaal herontdekt heb. Ik moet eerlijk zeggen, ik vind de Volume een te natte mascara. Maar als je... Weet je, ik heb hem opengemaakt en toen heb ik hem gewoon niet meer gebruikt. En dan laat je hem gewoon als het ware even opdrogen. Tenminste, dat heb ik 2 maanden lang gedaan. En dan daarna is hij prima. Wat ik wel tegenwoordig doe, is even de mascara. Ik heb hele erge overhangende oogleden. Ik heb een traanoog. Dat ik even de mascara... Maar ik heb van de Volume echt ook maar 1 laagje nodig. Maar gaat stempelen als ik niet... Het even droog. Zo, dat is de look voor vandaag. Wat vind ik ervan? De primer, de SPF 50, ja. Het zal prima zijn voor de zomer. Ik denk dat ik hem dan ook ga gebruiken, zeg maar. De prep spray, de prep fix... Mist spray. Fijne mist. Geen overheersende geur. Ik heb helemaal geen geur geroken eigenlijk. Maar ja, was prima. Voelt prima. Voelt heel hydraterend aan. De blush is volgens mij dezelfde als in de tintjes van Revolution van een tijdje geleden. Maar geeft een mooie kleur. Voor mijn gevoel zit er iets meer... pigment in dan in die tinnetjes van Revolution. De oogschaduwstick vind ik fijn, vind ik leuk, vind ik een mooie kleur, lekker mat, zeg maar. Meestal zijn het van die glimmerende dingen en dit is gewoon lekker voor een easy look. De highlighter, ja, ik weet het niet. Hij is niet zo goud als dat hij eruit ziet. Maar... Hij is niet non-stick. Hoewel die wel opdroogt nu. Ja, nou. Uiteindelijk zijn het prima producten die ik lekker in april ga proberen nog. En dan komen ze vanzelf in een... In een roulatie terecht. Nou, leuk dat jullie weer gekeken hebben naar nieuwe Revolution productjes proberen.
Ik vind Revolution altijd een leuk merk om te proberen. En dan even mijn lotion omdoen. Zie ik jullie graag bij de volgende video. Dankjewel voor het kijken. Geef een duimpje omhoog. En abonneer nog even. Dat vind ik leuk. Want het wordt tijd om een beetje te gaan groeien. Dankjewel voor het kijken. Doei!